Nou, dames en heren, welkom bij onze de Merit Draait Door versie. We zijn hier aan tafel met twee deskundigen. We gaan hier praten over het EK, het aankomende EK. En we zijn graag benieuwd wat jullie daarvan vinden, wat jullie weten. Laten we beginnen met Bert van Marwijk. Wat vinden jullie daarvan? Heeft hij een goede selectie gemaakt? Nee, naar mijn idee heeft Bert van Marwijk het niet zo goed gedaan. Hij heeft spelers geselecteerd waarvan ik denk van, nou, die kennen er helemaal niks van. En hij heeft mensen thuis gelaten die juist heel goed kennen voetballen. Dus, naar mijn idee is de selectie gewoon, slaat natuurlijk nergens op. Ja, ik denk dat het zwaar gaat krijgen dit EK. Maar over welke spelers heb je het dan? Welke spelers vind jij dat mee moesten gaan? Mee moesten gaan? Mee moeten gaan. Nou, ik denk dat sowieso Aldermaier mee had moeten gaan. Die jongen die kan gewoon verschrikkelijk goed voetballen. En daarnaast zou ik persoonlijk Bruma ook meenemen. Omdat die jongen die heeft alles altijd erbij gezeten bij de EK-selectie, zeg maar. Bij de selectiewedstrijden. En nu ineens zit hij niet meer bij, terwijl hij gewoon fit is. Redelijk wat wedstrijden heeft gespeeld dit jaar. En dan neemt dan een Bouwman mee. Ja, sorry, maar dit snap ik dan niet. En jij? Wat denk ik? Ik zou alleen Bouwman niet meenemen. En wie zou je nou wel meenemen? Linkspoot, 4 geven. Kan een linksback en ook centraal spelen. Hetzelfde als Bouwman, maar hij is veel beter. Sneller, fitter. Oké. Veel beter gespeeld dit seizoen. Ja. Dus Bertje heeft even uitgemaakt. Okay. Er wordt ook veel gespeculeerd dat Bert van Marwijk misschien gewoon moet opstappen als bondscoach. Wat vinden jullie? Vinden jullie dat hij door moet gaan? Nou, dat doet toch prima. We stonden de eerste van de wereld. We zijn gewoon geplaatst voor het EK. Tweede geworden op het WK. Dus ja, ik zal gewoon eerst kijken als het nou helemaal niks wordt op het EK. Dan kan je misschien eventueel zeggen van dat hij op moet stappen. Maar dat hoeft voor mij nog steeds niet. Ik vind gewoon dat hij het goed doet. Alleen van die keuze van Bouwman snap ik niet zoveel. Oké. Vind jij dat Bert van Marwijk moet opstappen? Voor het Nederlandse voetbal lijkt me wel beter als hij weggaat. Sinds hij dat 4-2-3-1 heeft ingevoerd, gaat het spelen gaat voor geen meter, zeg maar. Het is geen mooi voetbal wat ze spelen. Het is nu meer op resultaat gericht. En Nederland is natuurlijk altijd echt een land geweest met mooi aanvallend voetbal, zeg maar. En nu gaat het allemaal zo sloom en het ziet er allemaal niet uit, vind ik. Ik heb liever dat we een mooi voetbal spelen dan dat we te veel op resultaat spelen, zeg maar. Oké. Dat is duidelijk taal. Wie denkt u dat het meest kans maakt op het EK? Wie denkt dat de EK-beker mee naar huis gaat nemen? Nederland maakt sowieso wel een goede kans, denk ik. Ik denk, Duitsland en Spanje zijn natuurlijk de favorieten. Die doen het de laatste tijd goed. Maar ik denk dat Frankrijk wel een grote kans gaat maken. Die hebben een sterk team, goede voetballers. Dus het zou zomaar kunnen dat die in één keer in de finale staan. Dat is ook niet een hele zware pool. Dus ik denk niet dat het een van de favorieten wordt die gaat winnen. Ik zie niet Nederland, Spanje of Duitsland winnen. Okay. Ik denk misschien Portugal, ook een sterk team. Engeland. Maar ik denk toch Frankrijk. Frankrijk is toch jouw laatste? Ja, ik denk dat Frankrijk het gaat worden. Ik ben het er eigenlijk wel mee eens. Ik vind Frankrijk ook een hele goede ploeg hebben. Ze spelen ook wel leuk, echt goede voetballers zitten ertussen. Jongere spelers ook. En een paar ouderen. Dus ik denk dat die mix het wel goed kan gaan doen. Zelf van heel veel goede spelers. En ik zie ze wel als verrassing uit de bus komen. Maar daarnaast natuurlijk ook nog Spanje. Die zie ik ook als grote favoriet. Dus die selectie zie ik in principe is natuurlijk niet normaal hoeveel goede spelers er zijn. Ja. Dus dat zie ik echt als de twee grootste kanshebbers, Frankrijk en Spanje. En daarnaast zijn Duitsland en Nederland natuurlijk de outsiders, zeg maar. Nederland schat ik wat lager in. Dan krijg je landen inderdaad zoals Portugal, Engeland denk ik niet. Maar dat soort landen krijg je wel die toch wel een kans te maken, denk ik. Ja. Oké. Nederland heeft natuurlijk nu wel een lastige pool met Portugal, Denemarken. Denken jullie überhaupt dat ze eruit komen? Ja, wel. Ik denk wel dat Nederland, ja, die gaat wel door. Ik denk het wel. Want ze moet, als ze de eerste wedstrijd van Denemarken winnen, gaan ze door. Ja, van Denemarken. Ja, want er gaat een van die drie gaat niet winnen van Denemarken. Ja, Duitsland, Portugal, of nou, als Nederland hem dus wel wint,
Ik denk dat ze doorgaan. Oké. Dus die wedstrijd wordt echt heel belangrijk, de eerste wedstrijd. En dan zullen we zien of ze dan nog doorgaan. Maar jullie denken niet dat ze in de finale komen staan? De kans schat ik niet zo heel groot. Je weet het niet, hè. Als ze die pool doorkomen, ja. Dan is het natuurlijk... Maar ik denk niet dat ze hem winnen. Oké. Dan gaan we bijvoorbeeld weer penalties nemen. Het EK wordt gehouden in Oekraïne en Polen. Mensen zeggen natuurlijk dat het niet veilig is, bijvoorbeeld in Oekraïne, en dat dingen mis zullen gaan lopen. Wat is jullie mening daarover? Ik denk persoonlijk dat het natuurlijk een vreemde keuze is. Het is op zich wel goed dat de FIFA de laatste jaren meer vreemde landen zeg maar, kiest als organisatieland. Maar aan de andere kant moet je de veiligheid van de supporters en zo moet je die niet waarborgen, die veiligheid. Nu ja, er is altijd wel risico, maar in dat soort landen is het risico natuurlijk wel altijd wel heel erg groot dat er daar wat gebeurt met supporters en eventueel zelfs spelers. Ja. En ik denk dat ze dat natuurlijk als organisatie moet willen voorkomen. Nou, dat is niet echt handig. Ja, op zich, het is in Zuid-Afrika toch ook goed gegaan. Ja. Het moet wel wat strenger beveiligd worden, het is vooral de spelers natuurlijk, maar ik denk niet dat dat gebeurt. Ja, we zijn niet weten waarom het niet goed zou kunnen gaan. Ja, misschien weet je wat wel daar heel erg is, racisme. Ja. Dat is het enige wat ik... En je hebt altijd van die reclameborden van de FIFA. Say no against racisme, maar ja, Dat zin heeft. ja, dat is daar in die landen wel heel erg natuurlijk. Nog steeds veel beelden opleveren met Balotelli en zo. Ja. Een leuke uitspraak gedaan toch? Die een banaan aan mijn hoofd gooit. Ja, kijk naar Frankrijk, het zijn allemaal negers. Vooral Nederland heeft er een paar. Ja. Engeland. Dus het zou gevaarlijk kunnen worden. Nou ja, je weet het niet. Nee, Je moet mij gek zijn die het veld oprent met een knuppel en een eentje neerslaat. Dus, je weet het echt niet. Ja, op zich, ik denk niet echt dat er gekke dingen zullen gebeuren. Ik denk wel dat ze dat wel goed beveiligen allemaal. Ja. Okay. Maar Oekraïne die, voordat ze werden gekozen als land, was de infrastructuur en de slaapplekken waren allemaal niet goed in orde. Daar is nu hard aan gewerkt. Maar bij wijze van spreken, als je gewoon 's nachts daar rijdt, er is geen straatverlichting en er kan opeens een groot hert oversteken en boem, het kan allemaal misgaan voor de supporters. Denken jullie dat ze dat allemaal goed genoeg verbeterd hebben? Ja, ze zullen het best verbeterd hebben. Moet ook wel natuurlijk. Maar of het goed genoeg is, ja, je weet het nooit. De supporters staan toch op die camping. Ze zitten daar alleen te zuipen en dan liggen ze 's nachts te slapen. Ik ben ook wel eens op zo'n camping geweest. In Zwitserland. Je komt net niet van die camping af en je rijdt daarheen. Je gaat de wedstrijd kijken, meestal op een groot plein ergens vlakbij het stadion of in de stad. En als het voetbal is, blijf je nog even in de stad en dan ga je daarna weer terug naar die camping. Ja. Verder kom je nergens. Ja, als er gewoon gezorgd wordt dat in het gebied waar de wedstrijden gespeeld worden, de taal is goed geregeld, dus ja, dan inderdaad. Okay. Maar raden jullie aan de supporters gewoon lekker naar Oekraïne gaan om daar voetbal te kijken, of liever dat ze thuis op de bank blijven zitten? Het is wel leuk om daar te zijn. Hè? De sfeer is natuurlijk wel zeker. Het ligt ook aan als ze de eerste 2 wedstrijden verliezen, zou ik die derde wedstrijd niet meer naar Oekraïne gaan. Nee. Maar ja, het is wel leuk hoor. Beter als thuis is het wel. Maar daar is de sfeer toch altijd een stuk beter. Oké. Alsjeblieft. Heel erg dank voor die komst. Het was goed met jullie gesproken te hebben. We zijn tot de conclusie gekomen dat naast de grote favoriete Frankrijk de beste outsider is. En natuurlijk dat Bert van Marwijk mag blijven, dat hij het zo nog goed genoeg doet. En dat Bouma gewoon het beste thuis mag blijven. Ja, dat is wel wat we hier hebben besproken. Nou, jongens, dank je voor de komst. Ja, graag tot de volgende keer. is goed.